de mannen. Ja. En ook de meisjes. En ook die jongen weer. Ja. En ook de meisjes. Geweldig, dan doen we dat samen. Tja, la, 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 la. Tja, la, la. En ook heel lastig, lastig. La, ja, la, la. Ja, la. En ook het allemaal van. Wie schoen ons Venlo, ik ben toch nergens, alleen de zuiderlucht, die Limburg levens. Want voor de jongen heen, blijft Venlo onbetwist. Get straks wat het schoonste is, want door de jongen heen blijft Venlo onbetwist. Heb straks geniet online, wat het schoonste is. Tot ziens allemaal! Dames en heren, Als voor je ging de linkeruurke toeten. De sukjes aan dit deur lag lang. Geweldig. Geweldig. Ik ken jullie niet goed, ik wil het raken. Maar dit is meestal niet zo weer weg. Het heeft ook geen zin mij op te jagen. Ik kom op in gemak op goed terecht. Links, rechts, hè. Zo wie het heet. Leven wielen, wie is geweest. Een dikke tier. Dames en heren, hier op de Merkt voor het Venlo's statuus, dit was geweldig. We gaan luisteren naar schone vastelavondsmuziek en daarin komen we weer op terug. Blijf lekker staan, Prins Sef te vieren dat je dan de Roelandmarkt niet meer dadelijk afschiet van de Venlo'se vastelavond en even zo het Venlo's vastelavondsgezelschap Joekes in combinatie met de Boerenbroedersgezelschap van Vicky Ru. Hebben we een schone vastelavond gehad? Hebben we een schone vastelavond gehad? Blijf wachten, want dadelijk wordt het goed. Ruud, geen muziek, zet hem er maar op. Tot dadelijk, dames en heren, was het zetten, vastelavond 2019.